Ja, de ben, pakers en beppers binnen een protte ben vanzelf, hè? Maar oppassen en zo wat hinnen. Ach, en wat is dat nou mooi om even met die ben ergens heen te gaan. En de ben vindt het mooi, beppen vindt het mooi. Wat wil je dan nog meer? Zo denken meer mensen erover. En het wordt eigenlijk heel populairder. Dit hier binnen er al 39 musea ontsletten bij de speciale Paken en Beppen Wieken. Bij de Spitgate op Harkema is het startseizoen. En hier vernemen ze dat de belangstelling elke keer groter wordt. Ik heb een familie in Harkema. En die moet ik wel een paar dagen in de week op. Want hij de man die moet goed werken. En de hele weken. Dus die moet oppassen op Paken en Beppenseizoen. Ze zei, wie komen van een week zeker even maar een stuk of 3, 4 van die band. Bij ons band. Komen we weer de Spitgate. Mooie media onder dak. Mooie activiteiten. Mooi waar. Winterwaar. Dus het doffe. De Spitgate is deze week helemaal in de sfeer van de Alversterre-route. Maar om gewoon jongere bezoekers is te vernemen dat de laatste tochten alweer een skofkelien is. Hij zal wel eens een Elfstedentocht mooi maken. Ja. Nee. Nee toch? Toen wist je nog net geboren. Ja.